Een nieuwe kerk in Driebruggen. Wij zijn blij en dankbaar dat we na een bouwperiode van ongeveer anderhalf jaar een nieuwe pastorie, verleden jaar, en nu de kerk mochten bouwen en in gebruik nemen. Als eerste past het ons om de Heere ootmoedig en in stille verwondering te danken. Soli Deo Gloria, God alleen de eer. Er is de vele vrijwilligers bedanken. En al daar zal ik bij u komen en ik zal met u spreken van boven het verzoendeksel af. Eerst bijvoorbeeld als kerk herkenbaar gemaakt. De kerk heeft een plaats in de samenleving en mag dit uitstralen ook. Een gebouw wat degelijk en goed is en ook een bepaalde rust uitstraalt. Als een rots in de branding, in de onrustige branding van de huidige maatschappij. Hier mag, nee, hier moet het woord van God centraal staan. En wij hebben het profetische woord dat zeer vast is. En gij doet wel dat gij daarop acht hebt, als op een licht schijnende in een duistere plaats, totdat
de dag aanlichtte en de morgenster opga in uw harten. Zijn naam moet eeuwig eer ontvangen. Men loof hem vroeg en spaar. De wereld hoor en volg mijn zangen met amen.